deze speciale aflevering van Xplakt. Ik ben X en normaal gesproken gaan we op mijn kanaal het alfabet langs en doen we elke letter in 2 leuke recepten. Maar vandaag ga ik wat over mezelf vertellen terwijl ik een heerlijke soekerlatte ga maken. Dus laten we snel beginnen. Nou, ik ben dus X, ik ben 16 jaar en ik hou heel erg van bakken. Ik heb een eigen YouTube kanaal en het lijkt me later super leuk om mijn eigen bakprogramma's op televisie te presenteren. Dat is begonnen omdat ik een jaar geleden ben gevraagd of ik samen met Rudolf van Veen een kinderbakcursus wilde presenteren. Ik had daarvoor al een keertje samen met hem een aflevering opgenomen voor Rudolf's Little Bakery. En dat was super leuk en ze wilden me graag hebben om nog wat met hem te presenteren. En sindsdien is het gewoon echt mijn droom om dat later te gaan doen. Wat ik daarvoor nog wil gaan doen is gaan studeren aan de CIA. Dat is de Culinary Institute of America. En dat is gewoon een super goede opleiding op het gebied van koken, bakken en alles. En dat lijkt me dus super gaaf om te doen. Ik ben nu druk aan het sparen om dat te kunnen betalen. Wat ik daarvoor doe is, ik heb dus dit YouTube kanaal. En ik verkoop jam voor mijn huis. Dat is super, vind ik super leuk om te doen. Heeft heel veel te maken met bakken en koken. En laat echt heel erg zien wat ik later wil gaan doen. Mijn YouTube kanaal ben ik in begin januari van 2018 ben ik begonnen. Ben ik dus begonnen omdat ik wilde leren praten voor de camera. En gewoon een beetje wilde leren van hoe werkt het nou allemaal. Ik doe het samen met mijn broertje en mijn beste vriend Wouter. Mijn broertje die zorgt voor de camera dat alles mooi klaar staat. En Wouter die zet alles prachtig in elkaar en kan alles super goed editen. En samen zijn we met z'n drieën dus een heel team. Mijn moeder die helpt ook vaak even mee. Die zet altijd de hele keuken super netjes klaar. Mijn vader die rent dan nog wel eens vaak even naar de winkel omdat ik last minute nog wat nodig heb. En zo zijn we elke week bezig met het YouTube kanaal. Ik vind het allemaal super leuk om te doen en we zijn elke week bezig om weer een nieuw leuk recept te bedenken voor wat we kunnen opnemen. En we gaan dus het alfabet langs. Dus de allereerste video die ik heb opgenomen, dat was appelflappen. En dan maakte ik zelf mijn eigen bladerdeeg. En laatst hebben we jam opgenomen bijvoorbeeld. We zijn nu een paar maanden bezig met het YouTube kanaal en het gaat super hard. We zijn al over de 100 abonnees heen en ik kan het gewoon niet geloven hoe snel dat is gegaan. En het blijft ook gewoon zo leuk vinden om te doen. Hoe ik nou precies zo voor elkaar heb gekregen om een jaar geleden die cursus te kunnen presenteren met Rudolf van Veen. Ja, het is allemaal zo ontzettend toevallig geweest. Ik had me dus ingeschreven voor Rudolf's Little Bakery en ik was door. Het was super leuk om te doen en het schijnbaar ook heel erg goed. En iemand die toen in de productie zat, die was ook bezig in de productie voor deze cursus. En die wist mij nog van toen en die wilde me er toen heel graag in hebben. Ik heb toen een screening gedaan en toen was ik door. En toen heb ik 3 ontzettend gave dagen meegemaakt. Ik ging samen met mijn paken, gingen we daarheen. Ik heb toen in een hotel geslapen en dan elke dag, de hele dag door opnames. En ja, ik merkte toen al vanaf de eerste minuut dat ik daar was, dat dit echt hetgeen is wat ik later wil gaan doen. Ik vind het zo ontzettend leuk. Het past helemaal bij me. En nou ja, ik heb toen ook wel laten weten van, nou, mocht jullie ooit nog een keertje iemand nodig hebben, jullie kunnen mij altijd vragen, want ik vind het super leuk om te doen. En zeiden dat ze dat zouden doen, dus ik hoop dat het er ooit nog een keertje van komt. Ik zou het super leuk vinden. En ja, anders dan begin ik gewoon mijn eigen show, kan ook. En tijdens die opnames waren Rudolf en ik ook wel eens aan het praten van, nou ja, wat wil je dan laten doen? En ik zei van, nou ja, eigenlijk lijkt me nu wel heel erg leuk om te gaan presenteren op televisie. Maar ja, ik moet natuurlijk wel iets van een studie gedaan hebben op het gebied van bakken. Want nou ja, iedereen kan wel een beetje bakken. Dus het is wel handig als je een beetje een goede basis hebt. En toen zijn we eigenlijk gewoon naar de Culinary Institute of America moeten. De CIA, dat is gewoon de allerbeste. Dat is op jouw niveau, dat kan jij. En toen heb ik daar een beetje onderzoek naar gedaan. En het is gewoon echt een super vette school. Het past helemaal bij me. Het is in Amerika, dus dat is ook een enorme ervaring. En het is wel een hele dure opleiding. Dus ik ben er echt druk voor aan het sparen. Mijn salaris gaat erheen. De opbrengst van de jam die ik verkoop gaat erheen. En ja, zo probeer ik een beetje geld bij elkaar te sprokkelen. Het is wel een beetje moeilijk. Maar ik ga na de middelbare school ga ik het tussenjaar nemen. En dan hoop ik gewoon het geld bij elkaar te kunnen sprokkelen. En ja, zo hoop ik een beetje mijn doel te kunnen bereiken.
Mocht het nou allemaal niet lukken, ik hoop het natuurlijk van niet. Dan lijkt het me super gaaf om een eigen bedrijf te hebben waarin ik dan cupcakes of koekjes verkoop. Dat heeft me altijd al super leuk geleken en het was ook eigenlijk mijn doel totdat ik ontdekte dat presenteren ook iets is wat ik super gaaf vind. Dat lijkt me ook nog steeds super leuk om te doen. Misschien dat ik het allebei wil doen, maar dat krijg ik natuurlijk hartstikke druk. Maar dat is ook iets wat me super leuk lijkt. Gewoon een heleboel verschillende soorten cupcakes en koekjes en alles. En gewoon lekker verkopen. Dat vind ik super leuk. Dat doe ik nu dus ook met mijn jam. Ik merk hoe ontzettend leuk ik dat vind. Dus dat is natuurlijk ook nog altijd een optie voor mij. Dan ga ik bijvoorbeeld bedrijfskunde of iets dergelijks studeren. En dan start ik mijn eigen bedrijf. Wat me ook super, super leuk lijkt. Normaal gesproken op mijn YouTube kanaal leg ik natuurlijk stap voor stap uit wat ik allemaal precies doe. Maar ja, deze video is natuurlijk een beetje anders. Ik heb namelijk heel veel over mezelf verteld en wat ik later wil gaan doen. En ik hoop dat jullie het een beetje interessant vonden om naar te kijken. Vond je het nou leuk? Ik heb dus een YouTube kanaal, dit heet Riksbakt. En daar heb ik nog een heleboel andere video's op staan. Dus mocht je het leuk vinden, kun je zeker even een keertje checken. En dan wil ik jullie super bedanken voor het kijken naar deze video. En ik hoop jullie ooit misschien weer een keertje te zien.